Peter, wat vond je van de show? Ik heb hier 5 jaar gestaan en ik moet met mijn hand op mijn hart zeggen dat deze een van de mooiste shows is die ik gezien heb. De shows waar ik zelf in stond kon ik uiteraard niet zien, maar ik weet, er is een nieuw concept, een nieuw leven, een nieuw idee over wat Wit Paard moet zijn. Ik heb mij onwaarschijnlijk goed geamuseerd. Zeer goed uitgevoerd op alle fronten. Op kostuum, op licht, op geluid. Zeer goed geluid, waar ik heel kritisch op ben, maar ongelooflijk top. Een feest. Ja, ongelooflijk. Het is, dames en heren, die wij in de tijd nog gedragen hebben toen, een tijdje geleden, zit een van mijn collega's trouwens ook in de zaal. Peter, kom eens even, probeer iets aan te doen. Peter Thijssen, dames en heren. Kom even hier, Peter, kom aan. Hebba! The one and only. Probeer eens. Is dat die van jou? Ja, ja, kijk eens aan. Je mag ze houden. Je mag ze houden, dankjewel. Ja, dat was het. Wilde jij meezingen of zo? Ja, zeg, je bent even terug op dat podium geweest. Ja, ik kan me voorstellen, je hebt er 5 jaar gestaan. Het smaakt misschien toch wel een keer terug naar meer. Ja, iemand die zegt ik wil daar nooit meer werken, is een leugenaar. Ofwel gaat hier weg met ruzie en dan komt er terug in vrede. Maar ik ben hier in alle liefde weggegaan. Ooit wil ik hier wel eens terugstaan. Maar misschien ook niet, dat weet ik niet. Maar ik heb hier zo hard van genoten en zo graag gewerkt in die 5 jaar Wit Paard. Ik gun iedereen eigenlijk een avond Wit Paard. Op of voor het podium. Je mocht dat niet gemist hebben in je leven om daarvan genoten te hebben. Ook mensen van andere origine die hier op vakantie zijn in Blankenberg of aan de kust, kunnen hier een onwaarschijnlijk goede show zien. Ja, ik weet niet of dat ik, als ik de plas overga naar Engeland, ooit zo verwend zal worden als dat anderen hier verwend worden in het Witte Paard. Dit was een onwaarschijnlijk goede show. En mensen die graag van dit entertainment houden, die mogen deze niet missen. Je moet die kans grijpen, dat is gewoon niet normaal goed.